Marius Jevers. Ik ben de minister van frietjes van het ministerie van Ideeën. De natuurfrituur, dat is geen gewone frituur. Dat is een biologische frituur. En wij bakken geen vlees. Wij hebben de lekkerste snacks, maar ze zijn allemaal vegetarisch. Ik ben dus een bio-vegetarische frituur. En daar werken mensen in. En die mensen die worden te werk gesteld in de sociale economie. En dat wil zeggen dat wij een opleiding en tewerkstellingsproject zijn. En hier bakken wij onze frietjes en onze snacks. En vandaag wil ik u voorstellen aan ons team. Ewout, de beste serviceleveraar en ook nog mijn zoon. En Thomas, dat is onze chef frietjesbakker, die ervoor zorgt dat de frietjes lekker krokant zijn. Wij zijn een beetje een speciale frituur, want wij bakken in zonnebloemolie, in biologische zonnebloemolie. En die komt uit Frankrijk. En dat komt dus van veel minder ver dan alle andere oliën of vetten die gebruikt worden in de andere frituren. Alle sausen zijn van de Hobbit en de tartare is op basis van onze mayonaise met zelf handgesneden groentjes in. Krappertjes, ajuintjes en van alles en nog wat. En de ketchup is van Healthy Planet. Ik ben altijd al een ondernemer geweest. De natuurfrituur is niet mijn eerste onderneming. Zelfs als kind stond ik al op de vismarkt in Brugge de vis te verkopen en de prijzen af te roepen met luide stem. En daarom is het nodig dat ook ondernemers zich gaan moeien met die andere economie en met die andere maatschappij die wij willen. De natuurfrituur is een biologische frituur, vegetarische frituur en een coöperatieve. En wat is een coöperatieve? Dat zijn burgers die samenleggen om een bedrijf mogelijk te maken. Naast mij staat Steven, een van mijn aandeelhouders. Steven, waarom ben jij aandeelhouder? Ja, naast voor uw schone ogen natuurlijk, ook omdat ik het heel belangrijk vind dat wij als burgers die economie mogelijk maken die we willen. Want we kunnen wel klagen over alle andere bedrijven, maar als we ons geld bijeenleggen, bijvoorbeeld in een coöperatieve, zoals die van u, dan kunnen we zorgen dat er andere soorten bedrijven zijn die sociaal werken, die ecologisch werken. En daarom ben ik met veel plezier een aandeelhouder van uw bedrijf. De natuurfrituur komt overal, van de bossen in de Kempen tot het centrum van de stad Antwerpen. En hoe hebben de frietjes gesmaakt? De frieten waren fantastisch lekker. Dank u wel, en dat van een Antwerpenaar voor een Gentenaar. Dank u wel.